Op het Impuls in Kolm is het verkiezingsdag. Leerlingen mogen haar stem uitbrengen in de landelijke schoolverkiezings. Emma uit klasse 2a weet al goed wat ze van stemmen wil. Dat er gewoon boeren kunnen zijn en dat er veel geld wordt aan uitgegeven. Dat de boeren op het land kunnen werken en dat ze daar vrij in kunnen zijn. Het gaat erom dat ze vooral even ervaren hoe het is om nou in zo'n stemhokje te staan. En om je stem ook echt uit te brengen, in een container te gooien, in de stembus, zeg maar. Ja, het hoort er allemaal bij. In de hoop dat ze later ook gewoon allemaal gaan stemmen. Voordat er stemd worden mocht, kregen de leerlingen eerst les over de verkiezingen. Ik heb hier 5 begrippen op het bord. En die 5 mag je. En dan eindelijk, na de les, kon het echte werk beginnen. Stemmen. Wij haast op stand, was dat vertellen? Ik had er dus wel heel veel naar toch, maar ik vind PVV. Vind je het ook belangrijk dat we kunnen stemmen? Ja, zodat iedereen een keuze heeft voor wat ze doen. Social media spelen een heel gruttere rol in de karren van de leerlingen. Zo vertelt Breuker. Het gaat ook een beetje met de landelijke trends mee. Maar ook de invloed van TikTok is ontzettend groot. Hè? En andere social media. Ik bedoel, ze zien heel veel partijen die heel veel voorbij komen. Ik zit zelf ook op TikTok. Ik zie ook bepaalde gezichten meer dan de ander. Ja, daar moet ik voorzichtig mee zijn. Maar natuurlijk wat minder om de inhoud de laatste tijd. En wat meer om de hoofden. Wie is nou de lijsttrekker? En dat denk ik dat leerlingen daar wel gevoelig voor zijn. Ja. Straks 1 rolletje kleur en dan